De 20e eeuw is wellicht de eeuw van het design, van industriële vormgeving. En nu, op het einde van die eeuw, beleeft de meubelkunst in Vlaanderen een nooit gekende bloei. De verschillende invalshoeken, de rijkdom aan ideeën en de liefde voor het ambacht, daar gaat het over in hedendaagse meubelkunst in Vlaanderen. Tekens, donderdagavond om 22:30 op TV2. Straks goedkoper, kliks. Nu in je krantenwinkel. Ifyamingi naar Amerika, Ifyamingi naar Japan, Ifyamingi naar Zweden, Ifyamingi naar Spanje, Ifyamingi naar Nederland, Ifyamingi naar Engeland, Ifyamingi naar Kroatië. Drie concertcycli van Ifyamingi in Vlaanderen. Brussel, Gent, Latem. Bel nu 09-282-71-34. Vandaag gratis bij het volk, wegwijs aan de kust met deel 1 van de handige kustkaart. Van de Pannen tot Oostende. Haal nu het volk bij je dagbladhandelaar. Goedemiddag. Het KMI verwacht voor vanmiddag veel bewolking met regen of buien, mogelijk zelfs onweer. Middagtemperaturen van 14 tot 19 graden. Ook volgende nacht blijft het wisselvallig met vorming van nevel of mist. Minima van 8 tot 12 graden. Het nieuws met Mark Gevaert en Brigitte Vermeers. In Brussel hebben zo'n 500 mensen betoogd om de pensioenen voor de toekomst veilig te stellen. In de Rwanda-commissie heeft premier De Haene gezegd dat hij zich als regeringsleider niet mee verantwoordelijk voelt voor de volkerenmoord van 3 jaar geleden in Rwanda. En bij Volkswagen in Vorst hebben vakbonden en directie een ontwerpakkoord bereikt voor een nieuwe arbeidsovereenkomst. In Brussel hebben zo'n 500 mensen betoogd voor het handhaven van de pensioenen. De betogers zijn ongerust over de regeringsplannen in dat verband. Een delegatie is ontvangen op het kabinet van minister van Pensioenen, Colla. Een verslag van Bruno Huygebaert. Na de pensioenen van de privésector wil de regering ook ingrijpen in de pensioenen van de ambtenaren. Die pensioenen zijn nu gekoppeld aan de lonen van de ambtenaren die nog werken. Gaan de lonen omhoog, dan volgen ook de pensioenen. Dat is de zogeheten periquatie of welvaartvastheid. Voor de bonden is het principe heilig, net zoals het indexmechanisme. En ze willen niet dat de regering eraan raakt. Maar de pensioenen dreigen in de toekomst een loodzware last te worden voor het overheidsbudget, zegt de regering. En dus zal er wel degelijk iets moeten gebeuren. Bijvoorbeeld door de periquatie te beperken of de ambtenaren langer te laten werken voor een volledig pensioen. Een definitieve beslissing komt er pas na de zomervakantie, maar de vakbonden willen hun waakzaamheid tonen. Ze willen dat de regering grondig overleg met hen pleegt. En nog liever dat de pensioenen blijven zoals ze nu zijn. Een vorm van uitgesteld loon voor een ambtenarenloopbaan die minder zaad in het bakje brengt dan werken in de privé. Bruno Huygebaert voor het Radio Nieuws van op het Barricadeplein. Volgens premier De Haene is de Belgische regering niet mee verantwoordelijk voor de volkerenmoord van 3 jaar geleden in Rwanda. In dezelfde omstandigheden zou de regering opnieuw beslissen om de Belgische troepen terug te trekken. De Haene heeft dat gezegd voor de Rwanda-commissie van de Senaat. Vanuit de Senaat, Lieven Verstraeten. Net als oud-minister van Buitenlandse Zaken Klaas voor hem verdedigde De Haene de beslissing om in april 1994 de Belgische blauwhelmen terug te halen uit Rwanda. Ze konden na de moord op de 10 para's en het begin van de moordpartijen toch niks meer uitrichten, zei De Haene. Hij gaf toe dat de regering in de eerste plaats gedacht heeft aan de veiligheid van de Belgen. Een aantal commissieleden verweten De Haene dat België de Rwandezen in de steek heeft gelaten. Agalef-senator Vera Dua vroeg de premier of hij zich dan niet mee verantwoordelijk voelde voor de volkerenmoord. Nee, antwoordde De Haene. En ik zeg zeer duidelijk dat binnen het mandaat zoals het daar toen stond, het voor mij geen zin had van daar te blijven en dat met dit mandaat wij niets zouden tegengehouden hebben. Dus u zou, indien dezelfde situatie zich nu zou voordoen, zou u dezelfde beslissing nemen? Maar we hebben die vraag ook gesteld aan minister Die daar antwoord ik onverminderd ja. Volgens De Haene heeft de Belgische beslissing om de blauwhelmen toen terug te trekken overigens de Belgische reputatie bij de Verenigde Naties geen knauw bezorgd. Lieven Verstraeten voor het Radionieuws in de Senaat. VLD, Volksunie en Agalef vinden dat de voorstellen van de werkgroep Langenries over een betere democratie te licht wegen. In die werkgroep zaten alleen nog de meerderheidspartijen en de PRL. VLD, Volksunie en Agalef zullen tegenvoorstellen indienen in de Kamer.
Zo vinden ze dat de voorgestelde decumulregeling niet volstaat. Ze zijn ontgoocheld dat een parlementslid nog burgemeester kan zijn. Ze willen ook niet dat het Vlaams parlement dezelfde soepele regeling overneemt. SP-voorzitter Tobak had dat laten verstaan. VLD, Volksunie en Achalef betreuren ook dat er geen echt bindende referenda komen. De werkgroep Lange Dries stelt alleen consultatieve volksraadplegingen voor. Ook is er geen afschaffing van de stemplicht voorzien. De vermindering van de verkiezingsuitgaven met 10% vinden de drie partijen ook niet overtuigend. Bovendien zeggen ze dat de voorgestelde hervormingen van de administratie blijven steken in goede intenties. Ze vragen zich af of de regering er ooit werk zal van maken. De Europese Commissie beslist vandaag om België voor het Hof van Luxemburg te dagvaarden over het gemeentelijk stemrecht voor burgers van de Europese Unie. Het bericht staat in de Financiële Economische Tijd en het is ons bevestigd bij de Commissie. Er is een Europese richtlijn die burgers uit de Europese lidstaten gemeentelijk stemrecht verleent in elk land van de Unie. Begin vorig jaar had die richtlijn al moeten zijn omgezet in een nationale wet. België en Frankrijk zijn de twee enige lidstaten waar dit nog niet is gebeurd. In de Kamer is de procedure over de grondwetsherziening die daarvoor nodig is aan de gang. Het is echter weinig waarschijnlijk dat er nog een regeling komt voor de grote vakantie. Vooral de Vlaamse regering en het Vlaams parlement hebben nogal wat bezwaren. Bij Volkswagen in Vorst hebben vakbonden en directie een ontwerpakkoord bereikt voor een nieuwe arbeidsovereenkomst. Er staat een werktijdverkorting in en de mogelijkheid voor oudere werknemers om halftijds uit te stappen. De arbeiders moeten zich over de grote principes uitspreken. Ronnie van Gastel. Eén dag nadat in Duitsland overeenstemming is bereikt, is er nu ook bij ons een ontwerpakkoord. Al staan alle details nog niet op papier, toch zitten er enkele opmerkelijke principes in. Hedwig de Klerk van het ABVV. Wel, ik denk dat we zeker het punt van de 35 uur, dus zonder loonverlies, dat is wel een van de belangrijkste punten die op papier staan actueel. Maar ook onze 50-jarigen, dus de ouderen dan 50 jaar, die dus de kans zouden krijgen om halftijdse loopbaanonderbreking te genieten. Of er door het voorstel meer mensen aan de slag kunnen bij Volkswagen is nog niet duidelijk. Het is nu aan de arbeiders om zich over de bereikte principes uit te spreken. Ook de vakbonden hebben trouwens toegevingen gedaan, vooral dan op het vlak van de flexibiliteit. Zo zou de VW-directie de productie meer kunnen aanpassen aan de vraag. Twee weken geleden was er in Vorst nog gestaakt tegen het uitblijven van een nieuwe collectieve arbeidsovereenkomst. Ronnie van Gastel. In Bonn wil de Bondsdag vanmiddag een grootschalige hervorming van de belastingen goedkeuren. De verlaging van de inkomstenbelastingen gaat gepaard met de afschaffing van een reeks fiscale voordelen. De sociaal-democratische oppositie heeft aangekondigd de belastinghervorming te blokkeren in de Bondsraad, de vertegenwoordiging van de deelstaten in Bonn. Vanuit Bonn, Patrick van Hulle. In twee fasen, zo willen het Christendemocraten en Liberalen, zullen de inkomstenbelastingen dalen. Volgend jaar met 2%, dan vermindert namelijk de solidariteitstoeslag voor de opbouw van het oosten van Duitsland. In 1999 vindt de eigenlijke herschikking plaats. In de hoogste schijf daalt het belastingtarief van 53 naar 39%. Ook de lagere inkomens zullen van de hervorming profiteren. Wel vallen een reeks fiscale voordelen weg. De netto-ontlasting is omstreden. Voor de sociaal-democratische oppositie profiteren de hoge inkomensklassen te veel en de lage te weinig. Zij wil de hervorming volgende week in de Bondsraad blokkeren. In de federale vertegenwoordiging van de deelstaten hebben de sociaal-democraten de meerderheid. De bemiddelingscommissie tussen beide parlementaire kamers krijgt bijgevolg het laatste woord. Of de belastingverlaging inderdaad volgend jaar al van start kan gaan, is dan ook ongewis. Patrick van Hulle, Radio Nieuws, Bonn. Tot slot nog een herhaling van de hoofdpunten. In Brussel hebben zo'n 500 mensen betoogd om de ambtenarenpensioenen voor de toekomst veilig te stellen. In de Rwanda-commissie heeft premier De Haan gezegd dat hij zich als regeringsleider niet meer verantwoordelijk voelt voor de volkerenmoord van 3 jaar geleden in Rwanda. En bij Volkswagen in Vorst hebben vakbonden en directie een ontwerpakkoord bereikt voor een nieuwe arbeidsovereenkomst. Dat was het nieuws. Het Festival van Vlaanderen opent feestelijk in Gent op 13 september met The Happening. Laat u verrassen door een unieke smeltkroes van klassiek en fascinerende wereldmuziek op diverse historische locaties. Bel voor tickets 09-233-77-88 in samenwerking met Radio 1. Radio 1.
Door ongevallen is er verkeershinder op de N406 Dendermonde-Aalst. Dat is de Dendermondse Steenweg in Gijzeghem bij Aalst. In beide richtingen afgesloten. U moet er plaatselijk omrijden. Op de N49 Zelzate Knokke ter hoogte van Eeklo. De weg is er volledig versperd in de richting van Knokke. Op de E313 Antwerpen-Hasselt is het aan de werken in Geel-Oost. File rijden over 8 kilometer richting Hasselt. En het blijft ook aanschuiven op de E40 en Brussel in Aalst richting Brussel. Dat komt door werken. Goedemiddag, het Vrije Westen is in de ban van fotomodellen en missen, al of niet in badpak. Zo werden ze gisteren gepresenteerd op een feestje van het weekblad Panorama. Christel Strubbe putte uit eigen ervaring en talrijke interviews met modellen en mannequins voor haar boek Catwalkers. Maar eerst het zonnetje in huis. En daarmee bedoelen we het nieuwe logo van TV1. Dat heeft een trotse Erik Strieleman nog maar net voorgesteld aan de pers. Dag Erik Strieleman. Goedemorgen. Beschrijf u zonnes. Het is een mooie, een hele warme, een uitnodigende zon, hoop ik, voor de kijkers. Ja, met hoeveel beentjes, straaltjes? 14. 14 straaltjes. Ik heb ze allemaal nog geteld. Die zo'n beetje gebogen zijn, hè? Ja, het zijn vlammetjes een beetje. Een warm geel. Ja. Geheel toevallig hebben wij nu aan de telefoon ook Griet van Damme, verantwoordelijke telemarketing bij de persgroep, die onder meer de kranten Het Laatste Nieuws en De Morgen uitgeeft. Goedemiddag, mevrouw van Damme. Goedemiddag. Want wij hebben een advertentie gevonden in de krant gisteren in verband met auto's. Kunt u die advertenties beschrijven? De advertentie slaat eigenlijk op onze wekelijkse autobijlage, Autowijzer, waar wij gedurende de vakantieperiode alle cabrio wijzertjes, dus alle aanbiedingen voor cabrio's, in het zonnetje zetten door dus in het advertentietje een zonnetje erbij te plaatsen. En die advertentie die roept eigenlijk onze lezers op die een cabrio hebben van die in onze krant te plaatsen met een zonnetje. Waar hebt u die zon gevonden, mevrouw Van Damme? Wij hebben die zon gevonden in een, in een softwarepakket CorelDRAW. Dat is zo een verzameling logo's en daar haalt u er dan eentje uit? Dat is een boek waar dus elke grafische dienst kan een beroep doen die het pakket heeft aangekocht. En daar kunnen we dan een zonnetje uithalen van om te even welk type eigenlijk. Hè. En beschrijf uw zon eens. Mijn zon, ziet er bijna hetzelfde uit dan de nieuwe zon van TV1. Behalve dat het 18 beentjes heeft in plaats van 14 beentjes. Oh, ja. Maar ook met vlammetjes, zo, hè? Dus maar beetje... ook met vlammetjes, ja. Ook een warme zon, hè. Warme krant. Meneer Strieleman, wie heeft uw zonnetje ontworpen? Ons zonnetje is ontworpen door het Londense stylingbureau Lambie Nairn. Ja, en daar gaat onderzoek aan vooraf? Of daar gaat heel zoiets? Veel onderzoek aan vooraf. We hebben ook verschillende versies van de zon gekregen en uiteindelijk deze gekozen. Die met de 14 beentjes, dat was het. Hè. Zoiets moet betaald worden natuurlijk. Hè. Waarom is uw zon beter dan die uit dat boek waar iedereen zomaar kan uitputten? Oh, ik zeg niet dat onze zon beter is, maar het was de geschikte zon voor ons net, dachten wij. Aan de kleuren, aan de vorm ervan, dachten wij dat dit wel de zon was die wij zochten. Ja. Mevrouw Van Damme, in jullie kranten hebben we nu ook nog een advertentie gevonden voor de zomertour van Gert en Samson. Maar die zon is niet helemaal hetzelfde, hè? Beschrijft u die zon eens? Ik heb ze nu niet voor mij, maar ik kan me inbeelden dat die zon komt uit dezelfde grafische dienst. En die is waarschijnlijk uit hetzelfde boek gehaald, mits wat aanpassingen. Ja, het is een beetje een aangesneden zon. Ja. En je ziet zo maar een vierde tot de helft, zoiets tussenin. Ja, ik heb ze niet voor mij, dus ik kan ze niet echt detailistisch beschrijven. Maar ik weet wel op welke zon u bedoelt. Ja, meneer Strieleman, kan dat nog? Dat er zo nu nog iets of iemand anders is die daar ook nog mee adverteert? Er zijn veel zonnen. Hè. We hebben de zon niet uitgevonden. Als we dat wel hadden gedaan, zou ik ze wel wat meer laten schijnen. Ik denk dat er nog veel meer firma's de zon als embleem gebruiken. Ja, maar goed, een logo is beschermd. Hè? Ja. Dus maar dit logo bestaat nog niet. De zon bestaat in verschillende vormen als logo, maar deze vorm bestaat nog nergens. Maar dus het nieuwe TV1-logo is voortaan beschermd, neem ik aan. Dat zal beschermd worden, ja. Dat zal beschermd worden. En kan dat dan nog? Mag de persgroep dan nog? Ik denk dat de persgroep dat absoluut mag. De zon is geen exclusief, als dat een andere vorm is. Het is bijna dezelfde, hè. Het is op vier extra beentjes na. Dit is, en dat is typisch voor een krant natuurlijk, een grijze zon die van ons is gekleurd. Er staat geen eentje in. Het logo is een geheel, hè. Het is niet alleen de zon. Ja.
En bij Gert en Samson is het misschien ook niet zo erg, omdat die ook op TV1 te zien zijn. Dat is een toevallige, maar leuke bijkomstigheid. Ja. Zeg, mevrouw Van Damme, we zeiden daarnet geheel toevallig. Het is toch geheel toevallig, hè? Het is geheel toevallig. Ik zou zeggen, onze zoon is vorige week ook al verschenen. Het is niet de eerste keer dat hij deze week verschijnt. Dus dit is gewoon een kopie uit het software.